Ja, geef we terug naar onze volgende gast die inmiddels onskoot is. En dat is wethouder Bert Koonstra. Want demissionair minister van Woningbouw Mona Keizer zal onderzoeken of ze de bouwregeljouwing aanpassen kunnen. Zodat bouwbedrijf Dijkstra onder oren in Dokkum maar de productie van het Nijenworstelijke woningtype smoek beginnen kan. Dit zei ze al rond de weekend, doet ze werkbezitten weer in Dokkum. En nou, je zegt het, zij werd de Koonstra, die weer is hier bij de studio, die weer erbij. En ja, goedemiddag en welkom Koonstra. Ja, dank je. Hebben wij mij 2-3 hier naar je biobased dwarsame hoezen staan die echt van stad te betalen binnen? Nou, die kennen al, dat werd ik al dingen. Hè, dat ik bij orenfabrieken houden dat ik al jongen. Maar het gaat er nou echt om van, ik ben ambassadeur van de regio Noord-Oost-Friesland, om te zien te letten van wat we al hier kennen. En vooral van, we hebben nooit zien onrennen. Dus we hebben gewoon verlet van soepeler en makkelijker regels, steeds maar. Ja, want wij hacken dat. Nou, dat zie je vooral in het bouwbesluit. In het bouwbesluit zitten er sommige zaken en dat is borgen. En dan laten we het voorop stellen, dat had eerder goed west. Alleen als nog zo'n smoekhoeiers, bijvoorbeeld echt van Dijkstra de IJsmachust, ja, die kan heel goed voldoen onder bepaalde criteria. Die is zelf CO2 negatief, dus oftewel, die levert wat in, mij. En aan de andere kant kan dat heel dwarsam wijzen. Alleen nog, er zijn bepaalde zaken zoals de trap en nog installatie, dat net een bouwbesluit verdoogt. Dus er rennen ook die productie om. Zou wel om te krijgen, ze mij experimenteren met 1200 wenden. Alleen dat is natuurlijk om een hele fabriek zeg maar, in werking te zetten, gewoon te meen. Ja, wat goed hier Lien denk ik ongeveer. We kunnen in een maxima hier. Toen had hij daar echt bij dat huis geweest. Toen weer verwachting een beetje daar wordt wat verhoord. Nou, we zijn inmiddels een jaar verder. Het is dus eigenlijk nog net al die regelen. Nou, straks zitten de verkiezingen er rond te komen. Vertraagt dat dan ik al die met elkaar? Dit soort dingen of niet? Nou, je ziet wel van, het is op het departement is wel opname. Oftewel van wat in Den Haag met de regeltjes regelen maat. Dat is toen ik thuis zijn richting BNC Dijkstra. Alleen dat die 1200 wenden. En daar ken ik me onder slag. Dus hij ik doe aan mijn proef. Dus mijn pilot richting gemeente Smallingenloon. En daar zien wij als gemeente heel goed naar. Van hoe werkt het daar? Want we kunnen het zelf het veel wel uitvinden. Maar we willen het nou in een gemeente dat werk doen. En aanstaan kunnen al die oren 18 gemeenten kunnen gebruik van nemen. Dus dat moet op zich met het slag meisje kennen. En dus ik verwacht net dat de verkiezing daar vertraging gaat. Ik denk dat het is vooral, het is meestal weer met het oordwaren. En vooral de vakkant, de regel jou, maar je goed vaststellen kunnen. Oké, even los dan van de bezitten van de weekend en alles wat daar als gevolg achterbij komt. Is de hele woningbouw en de stand van zaken in Noord-Friesland. Hoe leidt dat op dit moment? Dat een beetje? Dat rent best, dat rent goed. En laten we het voorop stellen van we hier al 174 wenten voor 2030 te doen. Daar hebben we nog een plusje ophellen voor 250, dus we gaan over voor 124. Ja, een aantal grote projecten rondom Dokkum, in Dokkum, maar ook in Kolm en in Haarlem. En ook dus dorpen, dus de 52 dorpen die we hebben, die worden goed in betjenen. Dus we zijn op koers. En verwacht je vooral in 2024, 2026, 2027. En dat we dat dan ook heel goed zichtbaar gaan. Want dood gewoon, je bent zat 2-3 jaar verder, waardoor je een project rond gaat. Ja, dat had vanzelf even tijd hoor, en dat snap ik ook wel. In dat hele plan en dat hele verhaal, in die hele ontwikkelingen, zit er in de breedte van de vraag voldoende aanbod in. En dan ga ik, met name over jongere mensen natuurlijk, voor stad is heel moeilijk. Ja. Maar echt voor de ouderijn is het lastig om goed plek te vinden. Maar je bij elke plan zien we goed de verskaatheid, oftewel van de diversiteit die wij, zowel van jong als van oud. Maar wat we echt bewerkstelligen willen, het moet betaalbaar worden en wijzen, maar aan de andere kant echt zien van hoe kunnen we troststreming bevorderen. Dus het is en. En dat had gewoon heel lang stillijn. We hadden recessie gewoon in 2008 en vanuit de economische crisis et cetera is die 16 centje gestaag een beetje begonnen. Nou ja, en dus je nou van vanaf 2023 dat we daar nou echt weer meters in meisje. Dus de doelgroep wordt er goed in beginnen. Alleen nog een soort plan, soort papier, maar nou moet het daadwerkelijk stien komen. Oftewel van, wie moet er nou wat zien? En die fase zitten we nou. Ja, want van de week weer er nog weer een onderzoek volgens mij lees ik ergens van dat met name voor singles het bijna net het wan is om een huis te bezetten. En dan hebben we eigenlijk een capehuis. En je moet al 12 jaar wijzen om eigenlijk een goed cape stadterwenningscape te kennen. Zit dat ook in dit hele verhaal of net? Dat zullen wij ook. Zullen we het voorop stellen van het is een economisch verhaal. Oftewel van vraag en aanbod. Was Washington is van we moeten Washington van hoe kunnen we die meesten nog wel een goed onderkomen aan. Daar moet het bedrijfsleven wat van vinden. Daar kan de Wenningstichting wat van vinden. En wie als gemeente ook. En wat we nou bijvoorbeeld doen met de Wenningstichting, zowel Thuiswaaien als Noordwest-Friesland, willen we zien van in principe binnen rond te zat. Alleen we zeggen wel eens van in die huizen zit er te weinig voortwaarden.
Dus we zullen zien van waar kunnen we eventueel de huizen splitsen. En vanuit daar wij huurhuizen heen, ook voor jongeren, dus ook wichtig. Dat ze daar in ieder geval de eerste stapje meidje kunnen. En ten tweede zeg ik van zien van wij kunnen weinig tegen zelf nou dat slagje meidje. Dus die verteren ben we nog heel goed met er bezig om te zien van nou, hoe kunnen we dat voor de jongeren echt beter meidje. Maar je doet heel bezorgd, ben je wel tevreden hoe het op dit moment rent? Ja, wij komen en we hebben nog stenen, ben ik tevreden, absoluut. Alleen ik ben wel in van ambitie en ik hoor ik wel van de gang erin houden. Dus het is wel belangrijk dat we wel goed tempo produceert en dit tempo ook vast houden.